Welkom bij alweer de laatste aflevering van het Proevenementjournaal. De zondag staat bekend om het traditioneel gezellig flaneren, de kindermiddag, maar dit jaar ook het muzikale hoogtepunt, de Heuner. Maastricht war heiß. Ich meine, nicht von der Temperatur nur, sondern die Leute sind so, die können Kölsch. Die haben mitgesungen und die haben Viva Colonia gesungen, nicht Viva Hollandia. Wir kommen wieder, wenn wir dürfen. Es war wunderbar. Tot ziens! Elle, verstond u voor de stand van Le Table? Voor de jullie wat Le Table nog niet kennen, wat is het koor Le Table? Le Table is een geweldige horecaclub in Maastricht. We zien een club van jonge ondernemers die zich samengepakt hebben. Samen zijn we sterk en we bestaan al 20 jaar. En vandaag is het een extra heugelijke dag voor Le Table, heb ik vernomen, want er zijn nieuwe leden voorgesteld. Ja, we hebben gelukkig weer 2 nieuwe leden erbij gekregen. Eén lid is Le Bon Vivant, een horecazaak in het hogere segment wat verkeren erbij willen hebben. En daarneven hebben we een nieuwe partner erbij. En dat is Brasserie 1632, die zit bij de Douwsberg. En dat is voor ons ook een hele goede en interessante plek om een stukje Le Table te hebben. Erik, we hebben juist het startschot gehad van La Saison Culinaire. Ja. Wat hield dat precies in? Dat hield in dat we vandaag beginnen met een periode van 3 maanden. Alles wat te maken heeft met eten, drinken, streekgerechten, streekproducten, wijnen uit Limburg gewoon promoten. En we hebben inmiddels een 80-tal kleine en grote evenementen weten te mobiliseren, die in die periode geprofileerd worden. En daarmee proberen we de regio als culinaire regio te vermarkten. Jos, sinds dit jaar een officiële trotse partner van het Proevenement. 3 jaar geleden begon de samenwerking te zoeken met het Proevenementbestuur. En ook in Sligro Maastricht begonnen met een 3.0 vestiging neer te zetten. En een andere beleving te maken voor de horecaondernemer. 3 jaar geleden, zoals ik zag, is het Proevenementbestuur al begonnen met verjonging en vernieuwingen door te voeren. Die we allemaal langzaam beginnen te voelen en te merken. En door die veranderingen die dus plaatsvinden, voelen we weer als geweldig betrokken bij het Proevenementbestuur. Afgelopen donderdag heb je aan het Proevenement het officieel contract getekend met Amfitrion. En ja, geweldig als de Zuursby, de jeugd passievol ook ermee bezig is en gewoon als young food professionals zich presenteert. Proevenement 2016 was voor ons genieten. Met onze vrienden, familie, maar ook heel veel nieuwe gasten samen zijn. Een groot succes. We hebben er een hartstikke mooie hoek van gemaakt hier dit jaar. Lekker in de schaduw, waardoor het overdag goed te doen was. En vooral veel gezelligheid. Ja, fantastisch. Schitterend weer op één hagelbuitje na. Maar voor de rest wordt het echt mooi. En hele leuke gasten, veel tevreden gasten, leuke muziek. Het was echt op. Vooral het volk en het publiek. Maar ook de jongens in de satétent en de meisjes die gewerkt hebben. Dus het was een warm Proevenement. Het is gewoon een leuke sfeer bij altijd. Het is gewoon, Proevenement is eigenlijk toch een van de chicste dingen die in Maastricht spelen. Na 35 jaar komt er vanavond om 12 voor een einde aan 35 jaar penningmeesterschap. Kinderen dat een beetje? Ik heb 1,5 jaar, 2 jaar geleden die keuze gemaakt. En toen hebben we gezocht een opvolger. We hebben een hele goeie gevonden. En ik dan met een gerust hart geef ik het allemaal over om 12 uur. Een paar van mij voor penningmeester, dus mede-oprichter. Dus ik heb van begin af aan via de trekkerzorg metgelopen. En ik heb het toen heel keer overgenomen. En ik heb eigenlijk 2 grote passies. Dat was het struiscomité, of is het struiscomité, en reizen. En nu wordt het reizen gaat mee en het struiscomité gaat minder. Monique, wie wordt de Proevenement-editie 2016? Ja, tot nog toe hebben we een fantastisch Proevenement achter de rug. We hebben een aantal stands op een andere manier ingedeeld. Onder andere de stands hierboven. Die wat in het verleden worden in 4 stands gesplitst. Dat hebben we voor nu samengevoegd tot 1 stand. Dat houdt te maken met de regelgeving die we vanuit de gemeente krijgen opgelegd, vanuit de brandweer. Maar dat heeft fantastisch uitgepakt. Dus we hebben nu concept, het werkt goed. We merken dat de bezoekers het goed ontvangen. We hebben nu podium, ander podium. Iedereen wordt een kiosk gewend natuurlijk. Maar ook dat houdt met regelgeving te maken. En ik denk dat de oplossing die we nu hebben gehad met een professioneel hoofdpodium voor de hoofdwacht, transparant, alleen maar positieve reacties tot nu toe. Ja, gelukkig wel.
Dit was alweer het Proevenementjournaal 2016. Het was een fantastische zonnige editie. We hopen dat je ook hebt genoten van de journaals. En hopelijk zien we elkaar volgend jaar weer terug. Bedankt!